Koningslied Klinkt dan in Davrië is officieel uitgebracht. Componist Martijn Oostra, tekstschrijver en jongen Reinoud Ritsma en producer Wieger Dijkstra heeft de plaat toelangen om burgemeester Johannes Kramer. Burgemeester, namens alle muzikanten die hier om mij werk hebben, willen wij dit prachtige lied onder ombieden. Mij een geweldig ontdenken aan Koningsdag, dat is volgens mij fantastisch bier. Ja, Reinoud en Jimmy, hartstikke bedankt voor dit prachtige Koningslied. Ja. We hebben het natuurlijk al yes. Dit nummer, hoe bloot dat zo hing je? Waar komt dat toch? Ja, hoe bloot het hing je? Ja, ik luister heel soort naar popnummers en zo en dan pik wel op wat werkt en wat net werkt. Mijn peerding ben wel leuk om te nemen dat het Fries volkslied ook wel een beetje inspiratie zwarget. Klinkt dan en Davrië, wat er eigenlijk in zit. Dus misschien als oprechte Friesen dit jaren, dat ze denken, ja, je hebt toch iets triggert hier in mij dat ik dit graag meezongen wil. Dus ik denk dat dat misschien een beetje dagspeling had daarop. Jongen Reinoud Ritsma had wel een doel mee deze plaat. Wat natuurlijk het allerbelangrijkste is dat ze altijd aan de groene Christus, dat elke inside wij gaan stemmen in het Fries 100 op Klinkt dan en Davrië.